namens de jury komt er even bij, want dan kunnen jullie ook feliciteren. Applaus voor de winnaar. We hebben een geautomatiseerde app bedacht voor niveaugroep, schoonmaakinstantie, om sociaal en duurzaam schoon te maken. Maar wat is nou hier zo handig hoor? Wat hier zo handig aan is dat nu de schoonmaken kleine brandjes waar mensen vaak buiten het zicht werken, dat ze op het moment dat de kantoren dicht zijn, de mensen aan het eten zijn, moeten zij aan het werk, nagaan dat die mensen ook een gezin hebben, ook een huis en een thuis. En via deze app kunnen deze mensen dat zelf inroosteren wanneer ze aan de slag gaan. Een werkgever kan veel flexibeler een ruimte beschikbaar stellen om schoon te maken, waardoor eigenlijk alle partijen op een socialere manier te werk gaan en ook duurzamer te werk gaan. Wordt dit werkelijk uitgevoerd? Ja, het plan is om dit wel helemaal uit te voeren inderdaad. Productie te nemen voor het bedrijf zelf, ja. En wil je hem dat zelf doen? We zijn wel van plan. We hebben hartstikke leuke mensen waarmee we nu werken. En met de achtergrond als ICT'er en een stukje bedrijfskunde ben ik ervan overtuigd dat we dit wel kunnen realiseren. Ja. Heb je direct nog een investeerder nodig? Als ik het zo hoor, heeft niveaugroep aan zichzelf voldoende om dit te realiseren. En dat hopen we dan ook. En zo niet, dan moeten we kijken of er andere partijen zijn die hier ook nut van inzien. Nou, je hebt het de duurzame innovatie challenge. Wat is hier duurzaam aan? Wat hier duurzaam aan is dat het sociaal duurzaam is. Het is voor de mensen, niet zozeer voor het milieu, de CO2 of dergelijke, maar de mensen die uiteindelijk aan het einde van de dag zorgen dat er eten op de tafel is. Dat de huur wordt betaald en dat de kinderen misschien wat leuks kunnen hebben aan het einde van de dag. Die mensen, daar gaat het om. En op die manier zijn wij duurzaam bezig, dus sociaal duurzaam. De Energie Challenge, wat is het doel daarvan? Het doel van de Energie Challenge is om de dwarsbaarheid die wij de Energiecampus in Ljouwert willen organiseren, om die van de meerschap van de bedrijven van Friesland te krijgen. Dus we hebben 15 bedrijven bereid voelen om ideeën uit te werken die ze eigenlijk zelf tot tak komen. Met 300 studenten, werkzoekenden en mensen die dat leuk vinden. En dat leidt steeds maar tot prachtige finalisten die Joert bij elkaar binnen in de Elfstedenhal om die te presenteren naar een jury. Nou is het ook mooi, want er komt dan uiteindelijk komen er finalisten uit, er komt een winnaar uit en die gaan alle die ideeën uitwerken. Wat gebeurt er met die ideeën? Het tolven van die ideeën weten we nou al, die brengen we naar de volgende fase. Dat is innovaties die we als een product of een dienst uitbreiden en met die klanten, of met die mensen de komende jaren en hun klanten tronontwikkeling in. Een mooi voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld dat een bedrijf een biogasinstallatie op de energiecampus bouwt met bioethanol wat op een aparte manier vermarkten kunnen. Of een werkmethodiek voor scheermakers die dan uiteindelijk zorgen dat werk en werkplak ongewoon wordt steeds maar. Nou, dat zijn van die innovaties, ja, daar we blij van, want dat is uiteindelijk het resultaat wat we gaan doen. En dat we tolven concrete ideeën erin hebben. Online vertraaien prachtige bootcampdagen, ja, dat is natuurlijk fantastisch. Het smiet dus echt wat op. Het smiet er wat op en het had op dit moment al 4 directe banen opleveren steeds maar bij die mensen. En we verwachten de komende jaren dat het tussen de 20 en 30 banen oplevert, minimaal bij dit soort bedrijven. Plus het jouwt gewoon dat moet jouw scope denken dat het naaie ideeën en naaie landjouw in de organisatie. Wat wie nou het meest verrassende idee in jouw eigen? Het meest verrassende idee, dat wie net in. Maar wat mij verrast in al deze ideeën, is dat ze alle 50, 16 zo concreet worden binnen. Dat ze eigenlijk van een idee, wat bij een bedrijf op een plank lag, door middel van een systeem wat we bedacht hebben, samen met een aantal partijen om innovatief na te denken op bootcampdagen, onder begeleiding. We hebben helemaal afsluiten worden van de dagelijkse sleur, zeg maar. Dat we op basis daarvan dit soort concrete uitwerkingen kunnen hebben die echt leiden tot nieuwe producten en diensten. En dat willen we graag. Ja, je zei al met tolven daarvan gaan we in ieder geval onder slag. Wanneer kunnen we eigenlijk het eerste resultaat echt zien? Nou, heel concreet is dat het Friesland College al start in januari met een soort experiment in de vorm van een festival, een duurzaam festival, om hun squallen papierloos te krijgen. Nou, we beginnen van onderop. Nou, wat is nog mooier dan dat? Dus al je van dat soort concrete ideeën, dus we beginnen morgen. En ik denk dat wij in de komende maanden heel veel resultaten zien kunnen.